Dear friends and colleagues, you have elected Mrs. Nicole Howards as a member of the IOC Executive Board. Ze is een van de machtigste vrouwen binnen het Internationaal Olympisch Comité, Nicole Hoeverts uit Aruba. Maar weinig mensen weten dat haar wortels in Limburg liggen. Voor mij persoonlijk natuurlijk met die link met Limburg, dat is heel bijzonder. En dat is zo bijzonder omdat haar vader in de jaren 60 vanuit Aruba naar Roermond kwam. Hij wilde op de kweekschool onderwijzer worden. Tijdens een stuive zin kwam hij een Remunks meisje tegen. Dat klikte. Mijn moeder was erg onder de indruk van zijn danskunsten. En het was natuurlijk heel bijzonder dat er iemand uit Aruba was. In ieder geval, ze zijn verliefd geworden op elkaar. Het leidde tot de geboorte van dochter Nicole, die als synchroonzwemster de Olympische Spelen van Los Angeles haalde in 1984, waar ze uitkwam voor Aruba. Maar de basis voor die Olympische deelname werd gelegd in Blerik. Absoluut, want ik ben begonnen met zwemlessen in Blerik. Dus ik heb leren zwemmen in Blerik. En in 1973 ben ik begonnen met wat toen heette waterballet. Thank you very much for your support. Als vicevoorzitter van het Internationaal Olympisch Comité houdt Hoeverts zich nu bezig met de Spelen van 2028 in Los Angeles. 40 jaar geleden was ze daar zelf als atlete. En dat was gewoon zelfs heel ontroerend om te zien. Het LA Coliseum, ook het zwembad waar ik toen heb gezwommen, dat was niet van de Spelen van 32. Afgelopen maand was Hoeverts in Parijs, waar ze iedere ochtend vergaderde met het coördinatiecomité. Ze zag er onder meer deze twee Limburgse dames. En dan dat we dan toch halen en staan waar we horen te staan is wel een bevestiging. Om die droom nu waar te maken, ja, dat is wel echt heel speciaal. Want juist voor de positie van vrouwen heeft Hoeverts zich altijd sterk gemaakt. Ze zat lange tijd in de Olympische Commissie Vrouw en Sport en dat werk is nog niet af. Want hoewel de verhouding bij de Olympische atleten in Parijs gelijk lag, was dat bij andere functies lang niet in evenwicht. Alle trainers die meededen aan de Olympische Spelen waren alleen maar 13% vrouwen. 16% van de journalisten waren vrouwen. En daar moeten we echt nog wel een hele grote stap voorwaarts zetten. Ik denk alleen maar, ik zit inmiddels in het hoofdbestuur van het IOC, ben een van de 4 vicepresidenten. Ik denk altijd, net zoals Kamala Harris het zegt, het is heel mooi om ergens de eerste te zijn, maar het is nog veel belangrijker om te zorgen dat je niet de laatste bent. En die lift die mij naar boven heeft gebracht, naar het hoogste bestuur, ik moet zorgen dat die lift weer naar beneden gaat, zodat er meer vrouwen naar boven kunnen komen. En dat is voor mij heel belangrijk. Zorgen dat ik nieuwe generaties klaarmaak. Op 29 september reist Hoeverts met IOC-president Bach naar Los Angeles. En afscheid nemen in het Limburgs kan ze nog steeds. Als we het over Limburg hebben, dan zeggen we altijd hoi! En dan weten we allemaal wat dat betekent.